Wij passeren krijgen een vrachtwagen en daarvan zit de chauffeur met de telefoon in zijn rechterhand. En hij is duidelijk bezig met wat appen of iets in te toetsen. Dus we zullen even een plakje voor hem uitzoeken en iedereen even mee en spreken we met de stuurder even mee. Goedemorgen. Hoi. Wij passeren u en u zit met de telefoon in de rechterhand op het stuur. Ja. Nou, vroeger hier natuurlijk net meer het fenomeen van de sociale media en de telefoons, dat weer volle minder. Dus toen werd het asociaal rijgedrag echt wel beperkt tot het rijden zelf en de manier waarop. Je daar neemt natuurlijk, de multimedia neemt wel een vlucht. Dus daar zorg je wel dat daar toch een hoop ergernis ontstiert. Ja, we spreken deze man even aan, want die zit met deze snelheid de eerste dicht achter. En ja, ik roep er zelf nou nog meer te. Hij wilde wel graag voorbij, dus dit is een van de voorbeelden die wij dus asociaal rijgedrag nemen. Ja, meestal je krijgt goed en dat is wat de meesten bijbloed daar toch. Hij is het idee dat het net zo gevaarlijk is, maar als je bij bepaalde snelheden rare fratsen uit begint te hellen en je rijdt je elkaar, dan steekt het spul nog net stil. Goeiedag, verkeerspolitie. Ja, gaat door. Dat ben ik, ja. Ja, dankjewel. Nou, als je even zo mee willen lopen, dan laat de collega even de beelden zien. Dan kun je gelijk even zien waar en hoe het ging en hoe het vanuit ons standpunt eruit ziet. Ja? En weer hij kan niks. En hij voelt zich niet fijn, want je ziet hem naar rechts gaan, hè? Hij is aan het zoeken. Ja. Hij denkt, jee, maar die vent is wel heel dicht op mij. Ja. Nou, ik denk, ja, hier zet ik hem ook niet tussen, want er komt nog een vrachtauto aan. Het enige wat jij doet is hem opjagen en irriteren. Dus de jongeman heeft een bekeuring gekregen voor zowel het kleven als voor een te hoge snelheid bij het klapblad binnen het 100-stik. Voor de snelheidsovertreding is €220 en voor het bumperkleven kan ik het bedrag net nemen, omdat het bumperkleven samengang met een dermate hoge snelheid dat via de officier van justitie gaat en dan krijgt hij letterbericht van thuis.